Sanne Smits mocht op de freetioen van de Admiraliteitsdagen in Dokkum maar de Night of the Proms een optreden aan onder leiding van Sjoek Nutma. Via een leraar wie hij met haar in contact kwam. Een ondervinding om neer te vieren. Echt een hele bijzondere ervaring. Echt een heel mooi optreden voor mij. Ja. Wat maakt het dan zo mooi? Nou, het was gewoon een heel mooi plak. Een groot podium, wat ik nog nooit op die schaal hier dien. En dus dat was echt heel indrukwekkend om te doen. En ik met al die lampjes, de locatie gewoon echt heel mooi. Ik Jolieke Rauwerdaas die op hetzelfde podium bij Adje Singalong op de Snijtermiddag. Ze woon op Sneun het Iepen podium dat organiseren was terug open strijden, maar haar optreden op de markt. Wat is dan spannender? Eerlijk? Ja? Ik vond het Liedse podium, ik neem het Liedse podium, vond ik spannender omdat het en de eerste keer was en die mensen zien volle dichterbij. Dus de koers meestal zijn reacties in en van het vond me dat wel heel spannend. Het wie van beide wel het hoogtepunt van het Alroene Ier. Omdat ik denk het grootste podium waar ik ooit op zin, dat vond ik al een overwinning. En het is, want ik ben heel kritisch, ik ben een perfectionist. Het was echt de eerste keer dat ik dacht, yes, ik zie je gewoon. Dus ja, dat vond ik wel even een mooi momentje. Iedereen weer heel positief en die zijn echt van wow, dit hebben we echt net verwacht van die. Want ik had mijn vriend wel, die weten wel dat ik zong. Maar die weten net op wat voor schaal dat kind en hoe ik dat dan doe. En die zeggen me, die wie en ik aanwezig. En die zijn ik van wauw, dit is echt net wat we hier verwacht. Echt beter dan hier in Tacht. En ik kreeg zelfs mijn familie, die ik echt heel erg onder de indruk dat ik het vooral dwadde, maar dat ik zo goed kan. De jongeressen zogen beide wel een toekomst in de muziek. Het leek me heel erg leuk om toch op wat podia te staan. Net per se hele grutten, maar meestal toch te kunnen rijden, te kunnen vermijden. Ik merk gewoon echt dat ik het performen en het optreden gewoon echt heel erg leuk vind. En dat ik dat meer nodig had dan dat ik eerst hier dacht. Want ik doe de studie docent muziek en dan wil mij het instrument zang. Maar dat is volle meer gericht op het docentschap van de muziek. En ik ben er nu achter dat ik echt het optreden en het volle mij de stem bezig lezen. En ik muziek mij elkaar en mijn groepen, dat wel echt is waar mijn hart leidt. The silence is so loud. Ik wil wel iets met muziek doen, maar ik wil denk ik daar net mijn fulltime baan van meidje. Alleen ik wil misschien gewoon mijn tante, die zongt echt, maar die zongt gewoon op Liedse podium zo nou en dan en dat wil ik echt wel doen. En dan was ze maar qua werk was wat anders doen. Ik denk dat ik politie of binnenhuisarchitect wil worden. Op het stuit rookt Jolieke alle tongen te doen maar haar band kwartsluiting. Maar de band kan nog wel wat leden broeken. Dat is wel lastig, want hoe ik een band ziekje, het is best wel lastig om een band van die leeftijd te ziekje. Vooral als zo jong bent. En dan is net echt het is wel een goede band steeds, maar er komt er net gauw bij om een band te ziekje. We hadden het liefst onze eigen leeftijd, zeg maar. Alleen het is bijvoorbeeld net erg, want we hebben eigen bandleden nodig. Dus dat er steeds maar in je van sectie of sabie komt, dat is echt helemaal moeilijk. Van nou blowen de talenten dwaan wat het liefst duggen. En dat is muziekmeidje.
Maar zullen we ze ooit echt voorbij komen bij een grote talentenjacht op televisie? Ja, alleen ik denk dat we dan nog echt meer moeten oefenen en nog meer puntjes op de e-mail te zetten en dan misschien eens een keer ooit. Vroeger wel, toen dacht ik, oh dat lijkt me heel leuk, maar ik heel spannend. En daarom had ik het vroeger nooit gedaan. En nu had ik zoiets van, ik vind dat muziek is geen wedstrijd. En ik krijg een heel sterk gevoel daarbij, zoek ik dat ooit dwaan. En ik vind juist het mooie van muziek is dat het iedereen is uniek, elke stem is uniek. En als je dat in elkaar op je wegen, ja, dan wordt het een soort wedstrijd. En dat krijgt er voor mij een negatieve lading. Terwijl ik juist denk dat het alleen nog maar positief moet wezen.